Gaan we naar Jan Damstra. Ja, zo. Jan Damstra is 68 jaar oud. Zou je niet zeggen. Nee. Nou, dus. Ooit heeft hij de geuzennaam Underground Dichter gekregen in Haarlem. Haarnoord. Noord. Ja. Oké, belangrijk. Hij dicht vanaf 1976 en samen met Paul Jansen vormt hij Nachtfilter. Nachtfilter, Ja. En is hij onder die naam ook te horen op Spotify. Jan Damstra. Ah, leuk. Ja. Kom maar op. Ik heb reeds 5 bundels gemaakt, maar die heb ik nooit uitgegeven. Ja, dat komt er hier van. Deze komt uit de uitsluiting van de buitenstaander. En het heet Animatie. Het gaat eigenlijk over een te snel afgespeelde film. Animatie. Dat er weer 1000 doden aan 1 minuut kleven. Dat er geen medicijn is voor oprukkende kaalheid. Doodgaan door verveling. Vervreemding van de eigen handen. De vroege ejaculatie. Dat er meer is dan 1 boeteling. Alles met as bedekt is. De eerste steen al lang geworpen door de eerste verworpeling. Er gaat geen tijd voorbij dat het hart niet vliegt tussen klop en tocht. Kamers overstromen. Kleppen niet functioneel zijn. En al het bloed. Het klonterende bloed. Dat strandt met de hersens in zicht. Grijs in zicht. In luttele seconden verwerken miljoenen monden tonnen rottend vlees. Braken de riolen alles uit in een eindeloze zee van vermoedens. Die God uitverboden heeft. Kunnen ogen, harten, handen die razernij wel nagelen, vastpinnen, in herinnering graveren, opdat het een alledaagse brein ontstijgt. Snelle beelden versmelten met het trage ritme van een pulserende maagwand. De tijd berecht onbezonnenheid, geen enkele seconde ontsnapt ongestraft. Elke seconde blijkt vogelvrij. Alleen de dromers zweven tijdloos boven alle werkelijkheid. Slechts de dromers zijn werkelijk vrij. Werkelijk, de dromers, alleen die dromers lijken vrij. Ik doe al 15 jaar mee met de Haanse Dichtlijn. En ze hebben altijd een thema, en dat vind ik eigenlijk altijd vervelend. Of ik lees er overheen en dan blijkt 2 dagen van tevoren dat er een thema is. En dit keer was het thema in Goede Aarde. Toen dacht ik, nou, dat doen we maar niet. En daarom heet het niet gegrond. Het is niet in Goede Aarde gevallen. De aarde die al verdeeld was door machtswellustige despoten die iets groot willen maken dat al lang verloren is gegaan. Ja, natuurlijk komt elke dag de zon op, maar die zon zal ook weer ondergaan. Natuurlijk wordt het gras weer groen en als ik zei, in de aarde groeit er iets. Maar toch groeit het vermoeden harder dat het niet in Goede Aarde valt. Helpt het dan dat het voorgeschreven noodpakket of is het schuilen tot het overgaat? Rest ons nog de verschroeide aarde? Of komt er toch nog een Messias? Die redt over een nieuw begin, zonder wereldmisleiders, zonder getrumpetter of wapengekletter. Ooit komt er weer een zon, zonder dodelijke straling. Valt het misschien toch nog in Goede Aarde. Die heb ik ooit bij Bert gedaan. Het was de eer van, hoe heet je ook alweer? Help me even. Johnny, ja, Twitterwoud. In een Twitterwoud spreek ik het luist. In loze momenten bruis ik voorhuis. Een spraakwaterval, die klaart het in diep water. Onderhuis prikkelend, elke zin onzegbaar. In het Twitterwoud fluister ik het uit. Dansen mijn poreuze longen. Geen wind in mijn tweet, geen bries in mijn uit. Er is zoveel lucht, geen ruimte voor speeksel.
Ben ik te verstaan? Ben ik te verstaan? In het Twitterwoud. Van de parige weken nu de schaduw domineert. In het kreupelhout waar schimmels floreren. Gedachten genadeloos gekneveld. In het Twitterwoud schreeuw ik het luist. Onhoorbaar in lege gebaren. In het Twitterwoud. Ben ik te verstaan? Ben ik te verstaan? Onbenoembaar de angst. Om krom te groeien in een slecht daglicht. Ben ik te verstaan? Nu mijn vingers een taal bewegen, of is de betekenis doof? In het Twitterwoud spreek ik het luist. De dove gebaren. Ik ben optimist. Ten onder. Er is geen houden aan. De wereld is aan het vergaan. Ondergedompeld in een alledaagse waan gaan we ten onder aan het kapitaal, de banken, de beurzen en het internet. Ten onder gaan wij! Er is geen houden aan. Het is klaar en kraak een uitgemaakte zaak. Het is een uitgemaakte zaak. Wij verdwijnen roemloos in de gaten die zijn ontstaan. De tijd die rest verwatert. Onder de zeespiegel gaan wij. We vechten tegen de bierkaai. We vechten tegen de bierkaai. Elke omkeer komt te laat. Ruil, revolte, revolutie ten spijt. De wereld is aan het vergaan. Er is geen houden meer aan. Nou, nog even uit de geweldige bundel die erotisch uitgelegd. Wie weet. Ik ben nou gepensioneerd, dus ik heb wat meer tijd. Even kijken. Ik ga het net zo, maar... Dit is misschien wat... Nou, het verjaardagsfeest. Een nihilist, aangekleed voor zijn feestmaal, schoof de leegte voor hem naar achteren. In herinnering was verjaren gelijk aan doodgaan. Diezelfde dood die nooit gekomen was. Vandaag stond zijn klok gelijk aan stilstaan. Hij hief zijn glas, stapte op zijn enige stoel, 3 maal hoera! En daar ga je. Glimlachend heeft hij daar 2 weken gehangen. Ja, ik heb het einde. Hoe is het? Het gaat om niet. Ja, dan moet ik het niet helemaal. Nou, zoek even de quote. Dan moet je een keer niet de opstanding hebben. Opkomst en ondergang. Wat wil je? Je weet toch, er zijn geen garanties voor morgen. Een zon komt op en een zon gaat onder. Wat wil je nu? Wat kan je nog? Hoe flexibel ben je? Buigt de wind het riet of is het buigzame een lijfelijke last? Verandering, veranderingen. Een zon komt op en een zon gaat onder. Het is een kans, een mogelijkheid, een verspreking in dodelijkheid. Er is geen garantie vanuit het verleden. Ik ben er wel, ik ben er niet. En dat wat ik weet, is morgen alweer vergeten. Behalve die zon. Stoïcijns stil. Maar weinig geruststellend. Dank u wel.